Tweede bezichtiging op de hengstenkeuring van het KFPS 2017. We gaan naar groep 7. Vang aan met nummer 204. 204 is binnen. 204, 204, 204, Thomas T. Ook een zoon van Arnold, 471. De moeder een stermerrie van Beert, 411. Fokker-eigenaar A. Thomassen in Lunteren. En de stokmaat, hetzelfde gebleven, 1,65, 1 meter 65, 1 meter 65.
gaan door met nummer 210. 210. Dus in mijn programma hebben we op andere bladzijden terechtgekomen. Op bladzijde 60. Nummer 210, het page nummer 60 in de catalog. 210 op Seite nummer 60. De nummer 210 op page nummer 60. Victor TT. Zoon van Arnold 471. Uit een stermerrie van Beert 411. Fokeigenaar GH Timmer in Tiel. Stokmaat 1,69 gebleven. 1 meter 69 en 69.
Ja, dames en heren, deze is voor ons moeilijk te beoordelen en daarom verschuiven we hem door naar de nakeuring. Oké, nummer 210 dus door naar de nakeuring. Dan gaan we de tweede bezichtiging vervolgen met catalogus nummer 214. 214 is binnen, 214, 214, 214, Tjibbe van de Groene Steeg. Een zoon van Bartele 472. De moeder een stermerrie van Dartsen 420. De fokker THW Megens in As. En de eigenaar T. Valmer in Lunteren. Stokmaat 1,66, 1 meter 66, 1 meter 66.
Vervolgens in de keuringsbaan nummer 216. 216. Nummer 216. Nummer 216. De nummer 216. Tjibbe van stal Zadelhof. Een zoon van Bartele 472. Gefokt uit een stermerrie van Dries 421. Fokker-eigenaar stalhouderij de Zadelhof in Breukelen. Stokmaat 1,61, 1 meter 61, 1 meter 61. Set 58 in de catalogus. Number 220, 220, 220, Teunis van Hilberanti. Zoon van Bartele 472 aan een stermerrie van Rindert 406, gefokt bij B. Veldhuizen in Putten. Eigenaren combinatie De Vries en T. de Boer.
Stokmaat 1,65 meter, 1,65 meter 1,65 meter. Inmiddels binnengekomen, nummer 223. 223 is de volgende hengst. Nummer 223. 223. 223. Tiemen van Verwoude. Een zoon van Bartele 472. Aan de stermerrie van Brent 413. Gefokt bij Kaan Bakker in Verwoude. En de eigenaren Swinkels in Geldermalsen. Stokmaat blijft 1,64 meter, 1,64 meter, 1,64 meter.
Zichtering nummer 2 voor catalogus nummer 229. Nummer 229, nummer 229, 229, 229, Timo R. Ook een zoon van Bartele 472, moeder en stermerrie van Beert 411, gefokt bij C. Reuvers in Drummel en de eigenaren familie Valmer in Lunteren en CNP Preksel in Strengberg, Oostenrijk. Stokmaat, centimeter gegroeid, 1,67 meter nu, 1,67 meter now, 1,67 meter. Kijken naar de hengst, vermeld in de catalogus onder nummer 232. 232 nu, 232, 232, 232, uniek van Dynamis. Ook een zoon van Bartele 472, de moeder en stermerrie van Dortsen 420, fokkerseigenaren H&M Maurice in Waddenooien,
Hengst met een stokmaat van 1,66 meter. 1,66 meter, 1,66 meter 66. I'm his lady.
Gaan we naar de laatste hengst uit groep 7. En dat is nummer 237. Nummer 237. Nummer 237. 237. 237. Jibbe van Horp. Ook een zoon van Bertele 472. De moeder is Stermerrie van Tewes 389. Gefokt bij JP Mensing in Zwedo. En de eigenaren Vriesenstal Manel in Afferden en Tedeboer Sint-Johannesga. Stokmaat 1,65 meter nu. With a height of 1,65 meter. 1,65 meter. Tot zover, dames en heren, de jonge hengsten, ingedeeld in de 7e groep. Komen allemaal binnen nu. We zullen vernemen zo dadelijk welke hengsten morgen terug verwacht worden voor de 3e bezichtiging.
Vanavond zo rond de klok van 6 heeft de Fana weer een meet and greet in restaurant De Globe in het WTC Hotel. Direct na afloop van deze tweede bezichtiging. This evening around 6 o'clock is the Fana meet and greet and all the Fana members are welcome at the WTC Hotel, restaurant The Globe, immediately after the second viewing. Groep 7 betekent dat we zo dadelijk een hele korte pauze hebben, een paar minuutjes. Dan hebben we nog 2 groepen te gaan. Spannend is het wederom, dames en heren. We gaan naar de uitslag van de hengsten in groep 7. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de 7e groep. Te beginnen bij nummer 204. Een paard paard met een degelijke uitstraling. Correct van bouw, ietsje strak misschien op de lendenen. Dat zien we terugkomen in zijn manier van beweging. Dan missen we het nodige lichaamsgebruik. Mist ook de lichtvoetigheid en de gedragenheid. Gaat niet door naar de volgende ronde. Nummer 214 gaat door naar de volgende ronde. Nummer 216 gaat door naar de volgende ronde. Nummer 220 gaat door naar de volgende ronde. Nummer 23. Nummer 223. Paard met een correct model. Mooie bovenlijn. Mooi lang kruis. Zijn manier van beweging, daar missen wij de nodige souplesse. Blijft ook wel met een hoog kruis. Zou daarin meer moeten ondertreden met het achterbeen. Kan niet mee naar de volgende ronde. Dan gaan we naar nummer 229.
20. Paard met een fraaie voorhand. Met een ruim voldoende jeugdige opdruk. Zijn manier van galopperen zouden we wat meer souplesse willen zien. En ook in zijn manier van draven meer gedragenheid. Druk terug wat naar beneden. Zou meer ruggebruik kunnen tonen. Gaat niet voor naar de volgende ronde. Ja, dan nummer 232. Paard met een heel mooi model. Iets klassieke opdruk misschien, maar wel ruim gelijnd. Zou in zijn manier van beweging, met de stap, iets meer coördinatie moeten laten zien. Had wel een goede manier van galopperend achterbeen. Komt in zijn manier van draven wat van te ver. Zou daar ook meer balans moeten laten zien en meer afdruk. Gaat niet door naar de volgende ronde. Dan nummer 237, ook een paard met een correct model. Mooie bovenlijn erin. Ook een kruisligging die ruim voldoende is. Zijn manier van bewegen zien we meer wat gedragenheid. Een duwende manier van beweging. Drukt ook de rug erin wat te veel naar beneden. Gaat niet door naar de volgende ronde. Tot zover, dames en heren, de uitslag van groep 7, waar 3 hengsten doorverwezen worden naar de derde bezichtiging. Ik noem de nummers nog eenmaal: 214, 216 en 220. Third inspection for 214, 216, 220. Besichtigung Nummer 3 für 214, 216 und 220. Troisième inspection pour le numéro 214, 216 et 220. Een hele korte pauze, minuutje of 5. En dan willen we eigenlijk weer beginnen. This ain't no disco. It ain't no country club either. This is
Tweede bezichting, groep nummer 8. Vang aan met nummer 239, dames en heren. Nummer 239, nummer 239, 239, 239, Ties van de Kadiek. Zoon van Bartele 472, de moeder sportpreferent is van Erik 351. Fokeigenaar H. de Boer in Sint-Johannesga. En de schofthoogte stokmaat ongewijzigd 1,64 meter. 1,64 meter, 1,64 meter. Binnenkomt hengst nummer 240. Nummer 240 in de keuringsbaan. Nummer 240, 240, 240, Timo van de Zunne. Zoon van Alwin 469. Moeder stermerrie van Lodewijk 431. De fokker J. Onderdijk in Zwolle. En de eigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. Stokmaat
1,65, 1 meter 65, 1 meter 65. Tweede zichting van catalogus nummer 242. Nummer 242 in de kooi. De nummer 242, 242, 242, Ulrik R.S. van Top en Twel. Een zoon van Alwin 469. Moeder en stamboekmerrie van Brandes 345. De fokkers R. Schra en S. Winia in Oppenhuizen. En de eigenaren Vriesenstal Manel in Afferden en T. de Boer in Sint-Johannesga. Stokmaat blijft 1,65, 1 meter 65, 1 meter 65.
Tweede bezichtiging op deze hengstekeuring van het KFPS van catalogus nummer 250. Nummer 250, nummer 250, 250, 250, Ubbo van de Maria Louise Hoeve. Een zoon van Bikkel 470. De moeder is een kroonmerrie van Onne 376. Fokkers, eigenaren de Maria Louise Hoeve in Lunteren. Stokmaat 2 centimeter gegroeid, 1,64 meter nu. 1,64 meter, 1,64 meter. Tonight the rain is falling, I'm feeling cold and I'm out of my mind without you. My head is spinning like a top, back to the time we had a lot going on. Now my world lies shattered, how quickly life can change. I always did everything for you. I gave you my heart, you gave me yours too. It made me feel I was really someone, but there's one thing I should have done. One day you think you have it all, the next you're staring at the wall in a dream. The road that once was paved with gold has turned a rusty shade of all the saddest colors in the world. Now my life's in tatters, how quickly it all can change. I always did everything for you. I gave you my heart, you gave me yours too. You'd make me feel I was really someone, but there's one thing I should have done. I should have been there for you. I should have been there for you. I should have been there for you. I should have been there. I didn't do everything for you, but I tried so hard, and that's the truth. I'd make you feel you were really someone, but there's one thing I should have done. I nearly did everything for you. En dan zien we binnenkomen catalogus nummer 252. Nummer 252, nummer 252, 252, 252, Tinus H. Ook een zoon van Bikkel 470. Moeder een stermerrie van Thieme 398. Gefokt bij H. en Hettinga in Blesdijken. En de eigenaar W. Peil in Loosdrecht. Schofthoogte ongewijzigd 1,66, 1,66 meter, 1,66 meter.
In de tweede bezichtiging de nummer 254. Nummer 254 nu, nummer 254, 254, 254, Timo van de Kadik, zoon van Sjoerd, 473. Moeder is een stermerrie, ze is een dochter van Maurits, 437. Fokkereigenaar Haan de Boer in Sint-Johannesga. En Timo heeft een stokmaat van 1,64 meter nu. 1,64 meter now, 1,64 meter jetzt. Vervolgens, dames en heren, in de tweede bezichtiging de hengst onder nummer 258. Nummer 258. Nummer 258, 258, 258. Valentino van de Boekense Weide is een zoon van Epke 474. Uit de kroon sportmerrie van Teunis 332. Gefokt bij K. Jansen in Venlo. En de eigenaar W.H. Jansen in Venlo. Stokmaat 1,64 meter. 1,64
1 meter 64, 1 meter 64. Rock and roll was all we did, and listening to those songs on the radio. I was yours and you were mine. That was once upon a time. Now we never seem to rock and roll anymore. Now Johnny's in love with the girl next door, and Mary's down at the record store. They don't wanna be around us no more. Golden oldies, but we hardly speak. Too busy running to a different beat. Hard to understand. We were once like that. How I wish we could find those rock and roll days again. We were the rock and roll kids. Rock and roll was all we did, and listening to those songs on the radio. I was yours and you were mine. That was once upon a time. Now we never seem to rock and roll anymore. I was yours and you were mine. That was once upon a time. Now we never seem to rock and roll. We just never seem to rock and roll anymore. Binnenkomt, dames en heren, nummer 259. Nummer 259. Nummer 259. 259. 259. Titian van As. Ook een zoon van Epke 474. Moeder is een preferente prestatie, Mary van Brandes 345. Gefokt bij A. Dier Schäfer in Kerkrade. Eigenaren Vriesenstal Manel in Afferden en T. de Boer in Sint-Johannesga. Stokmaat blijft ongewijzigd 1,67 meter. 1 meter 67, 1 meter 67.
Laatste hengst ingedeeld in de 8e groep. Nummer 263. Nummer 263 is binnen. Nummer 263. 263. 263. Tjerk L. Ook een zoon van Epke 474. Moeder stermerrie van Felle 422. Gefokt bij Jo van der Linden in Brakel. En de eigenaren L.E.J. van de Vaart in Tiel en T. Valmer in Lunteren. Stokmaat 2 centimeter roeit, 1,64 meter nu. 1,64 meter, 1,64 meter. En dat waren ze alweer, dames en heren, altijd enerverende momenten als u de collectie weer binnen ziet komen. In dit geval groep nummer 8 van de jonge hengsten. Waar gaat het eindigen? Waar gaat het verder? Morgen die derde bezichtiging. En dan zijn we er natuurlijk nog lang niet. Maar we zullen zien wat de uitslag gaat worden van deze 8e groep met nog 1 groep te gaan.
En zo is het moment weer daar, dames en heren, dat de jury bekend zal maken welke hengsten deze groep een ronde verder zullen gaan. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de voorlaatste groep. Nummer 239. Een paard die een mooie voorhand heeft. Zou in zijn bouw wat gesloten in het middenstuk kunnen. Een beetje in 2 delen. Het is een paard wat gemakkelijk beweegt. Maar zou daarbij wel wat meer opwaarts kunnen bewegen. Drukt terug wat naar beneden. Blijft wat hoog in de kroep. Gaat niet door naar de volgende ronde. Uitslag van nummer 240 mag door naar de volgende ronde. En deze? Uitslag van nummer 242 mag door naar de volgende ronde. Uitslag van nummer 250. Paard met een ruim voldoende uitstraling. Degelijk gebouwd. Men is zijn manier van bewegen zien we graag wat meer snelheid in het achterbeen. Zodat hij meer tot draging kan komen. En had ook wat moeite met de balans in het galop. Gaat niet door naar de volgende ronde. Dan de uitslag van nummer 252. Paard wat correct van model is. Zou misschien iets jeugdiger uitstraling kunnen hebben. De stap is wel ruimte, zou wat meer activiteit, meer buiging in de sprong kunnen tonen. Zijn manier van beweging zien we liever wat meer opwaartse manier van bewegen. En ook wat meer balans in zijn manier van draven. Gaat niet door naar de volgende ronde. Dan nummer 254. Een paard met een voldoende ruimgeleidheid, met een jeugdige opdruk, iets hellend in het kruis, is zijn manier van bewegen. Zouden we graag wat meer opwaartse beweging willen zien. Zijn galop is op zich wel heel handig. En daar is hij ook wel voldoende onderbreng met achterbeen. Zijn manier van draven, dan toont hij te weinig balans, gaat niet door naar de volgende ronde. Dan de uitslag van nummer 258. Paard die mooie bovenlijn toont. Ook hij mist enigszins de jeugdige opdruk. In de stap zou hij wat meer coördinatie moeten tonen. En in de draf meer draging. Te duwend is zijn manier van draven. Gaat niet door naar de volgende ronde. Uitslag van nummer 259 gaat door naar de volgende ronde. En dan de uitslag van nummer 263. Paard die ruim voldoende in het model staat. Liever zien we nog iets meer geslotenheid in de bovenlijn. Met name de aansluiting met de lenderpartij. Dat zien we terugkomen in zijn manier van beweging. Daar mist hij de draging. Te duwend is zijn manier van draven. Misschien ook liever wat meer lichaamsgebruik. Gaat niet door naar de volgende ronde. En tot zover, dames en heren, het resultaat van groep 8, waar 3 hengsten doorgaan naar de derde bezichtiging. Ik herhaal het nog even. Nummer 240 zien we hier voorbij komen. 242 en nummer 259. Third inspection. Invited are the numbers 240, 242 and 259. Besichtigung Nummer 3 für Nummer 240, 242 und 259. Troisième inspection pour le numéro 240,